Toen ik een jaar geleden naar Nederland kwam, had ik geen baan. Ik had geen vrienden. Ik had geen vaste routine. Veel dagen waren stil en zwaar. Vaak wist ik 's morgens niet waarom ik moest opstaan. In dit verhaal vertel ik hoe mijn leven in Utrecht langzaam veranderde. Je hoort expres heel eenvoudig Nederlands. Moeilijke woorden worden tussendoor duidelijk uitgelegd. Zo kun je goed luisteren en leren. Het eerste hoofdstuk staat in het verleden. Je oefent daarbij de verleden tijd in het Nederlands. Later gaat het over mijn leven van vandaag. Het gaat over werk. Het gaat over vrije tijd. Het gaat over routines. Het gaat erom hoe een simpele ritme helpt om je in een nieuw land thuis te voelen. Toen ik naar Nederland kwam, was alles nieuw. Ik woonde pas een paar dagen in Utrecht. De stad was groot en druk. De gebouwen waren hoog, de straten waren vol. Ik kende niemand. Ik had geen vrienden. Ik had geen werk. Ik had geen vaste planning voor de dag. Elke ochtend stond ik op en wist niet wat ik moest doen. Soms bleef ik lang in bed liggen. Ik hoorde de geluiden van buiten. Auto's reden voorbij. Mensen gingen naar hun werk. Ik voelde me alsof ik er niet bij hoorde. In de eerste weken verliet ik het huis maar zelden. Ik was bang om fouten te maken. Ik was bang de taal niet te begrijpen. In de supermarkt begreep ik veel woorden niet. Ik deed lang over simpele dingen. Dat maakte me moe. Het maakte me onzeker. De dagen waren vaak stil. Ik sprak weinig. Ik luisterde veel. 'S avonds voelde ik me leeg. Ik vroeg me vaak af of mijn beslissing juist was. Ik dacht aan mijn oude leven. Ik dacht aan mijn familie. Ik dacht aan mijn vrienden. Alles was ver weg. De tijd ging langzaam voorbij. 1 dag voelde als 2. Ik had geen ritme. Ik ging laat slapen. Ik stond laat op. Soms at ik niets warms. Soms at ik te veel. Ik bewoog weinig. Mijn lichaam was moe. Mijn hoofd was vol. Ik wist dat ik iets moest veranderen. Maar ik wist niet hoe. Ik probeerde kleine doelen te stellen. Op een dag ging ik wandelen. Ik liep door mijn wijk. Ik zag cafés. Ik zag parken. Ik zag mensen die lachten. Dat maakte me verdrietig, maar ook benieuwd. Ik begon elke dag even naar buiten te gaan. Soms maar 10 minuten, soms 20. Ik hoorde Nederlands op straat. Ik begreep losse woorden. Het woord werk. Het woord tijd. Het woord morgen. Ik begon deze woorden leuk te vinden. Ik schreef ze op. Thuis las ik ze nog eens. Ik begon een simpel boek in het Nederlands te lezen. In het begin begreep ik bijna niets. Dat frustreerde me. Toch las ik door. Elke dag een paar bladzijden. Soms las ik dezelfde zin 5 keer. Langzaam werd het beter. Ik begreep meer. Ik was blij met kleine successen. 1 keer begreep ik een hele alinea. Dat voelde goed. Ik begon vaste tijden voor mezelf te maken. 's Ochtends stond ik op dezelfde tijd op. Ik ontbeet langzaam. Ik dronk koffie. Ik keek uit het raam. Daarna ging ik naar buiten. Niet lang, maar regelmatig. De regelmaat hielp me. Ze gaf me houvast. Ik zocht naar werk. Ik schreef sollicitaties. Veel bleven onbeantwoord. Sommige waren afwijzingen. Dat deed pijn. Maar ik ging door. Ik zei tegen mezelf dat geduld belangrijk was. Ik leerde mijn dagen niet te vol te plannen. 1 doel per dag was genoeg. Soms was het doel alleen een wandeling, of een hoofdstuk in het boek, of een praatje in de winkel. Langzaam voelde ik me zekerder. De stad werd bekender. Ik wist waar ik brood kocht. Ik wist welke straten rustig waren. Ik wist waar ik graag bleef. De eenzaamheid verdween niet meteen, maar ze werd zachter. Ik begreep dat een nieuw leven tijd nodig had. Dat routine niet saai was. Ze was nodig. Aan het einde van deze eerste maanden wist ik nog niet hoe mijn leven eruit zou zien. Maar ik wist 1 ding. Ik had een werkende routine nodig.
Zonder die kan ik mijn leven in Nederland niet opbouwen. Nu vertel ik iets belangrijks. Na een jaar in Nederland heb ik nu een echte routine. In het begin had ik geen ritme, ik had geen plan. De dagen waren leeg. Vandaag is dat anders. Ik heb vaste gewoontes. Ik heb rust. Ik heb structuur. Dat was niet makkelijk. Het kostte tijd, het kostte geduld. Maar het was heel belangrijk voor mij. Een routine geeft zekerheid. Een routine geeft houvast. Ze maakt het leven lichter. Nu vertel ik hoe een typische vrije dag eruit ziet. Daarna vertel ik hoe een typische week in mijn leven is. Zo kun je zien hoe mijn leven veranderde. Op een vrije dag word ik rustig wakker. Ik hoor geen wekker. Ik blijf nog even in bed liggen. Ik denk aan niets. Dan sta ik op. Ik ga naar de badkamer. Ik poets mijn tanden. Ik was mijn gezicht. Daarna ga ik naar de keuken. Ik maak ontbijt. Het is simpel, maar het is goed. Ik ga aan tafel zitten. Ik eet langzaam. Ik drink koffie. Ik kijk uit het raam. De stad beweegt. Mensen gaan naar hun werk. Fietsen rijden voorbij. Ik voel me rustig. Na het ontbijt lees ik krant. Ik lees haar in het Nederlands. Ik begrijp niet alles. Maar dat is oké. Ik markeer nieuwe woorden. Ik leer elke dag een beetje. Als het weer goed is, trek ik mijn hardloopschoenen aan. Ik ga naar buiten. Ik ga joggen. Ik loop door het park. De lucht is fris. Mijn adem is rustig. Mijn hoofd wordt leeg. Ik loop niet snel. Ik loop regelmatig. Dat doet me goed. Als het weer slecht is, blijf ik niet thuis. Dan ga ik naar een sportcentrum. Daar speel ik tennis. Ik speel met een collega van het werk. We spreken Nederlands. We maken fouten. Dat is normaal. We lachen veel. Na de sport ben ik moe. Maar ik ben tevreden. Daarna heb ik honger. Ik ga naar mijn lievelingscafé. Ik ga daar vaak heen. Ik bestel altijd hetzelfde eten. De medewerkers kennen mij. Ze groeten mij vriendelijk. Het café is speciaal voor mij. Het was een van de eerste plekken waar ik me goed voelde. Bij mijn eerste bezoek zag ik daar een serveerster. Ze glimlachte. Ik was nerveus. Ik werd een klein beetje verliefd. Dat is mijn kleine geheim. Na de lunch ga ik naar huis of ontmoet ik vrienden. Als ik naar huis ga, lees ik een boek in het Nederlands. Ik lees elke dag. Ook al zijn het maar een paar pagina's. Ik ben er heel vroeg mee begonnen. Lezen helpt mij erg. Het helpt bij het leren. Als ik vrienden zie, doen we simpele dingen. We gaan naar de bioscoop. We gaan wandelen. We zitten in het park. Soms drinken we iets samen. Soms gaan we bowlen. Bowlen vind ik extra leuk. Het is relaxed. Je hoeft niet perfect te spreken. 'S avonds ga ik naar huis. Ik doe alles rustig aan. Ik ga zitten. Ik mediteer een paar minuten. Ik adem langzaam. Daarna ga ik slapen. Deze vrije dag is simpel, maar precies dat maakt hem goed. Nu vertel ik hoe mijn week er nu uitziet. Dat is voor mij iets bijzonders. Een jaar geleden had ik geen echte week. De dagen waren leeg. Ze hadden geen vorm. Vandaag is dat anders. Elke dag heeft een taak. Elke dag heeft zijn plaats. Dat geeft mij zekerheid. Ik hoef niet meer elke ochtend opnieuw te bedenken wat ik moet doen. Ik weet wat komt. Dat neemt druk weg. Een vaste week is voor mij belangrijk. Ze helpt mij rustig te blijven. Ze helpt mij me te concentreren. Ze helpt mij om me hier thuis te voelen. Nu loop ik dag voor dag door mijn week en vertel hoe mijn leven nu werkt. De maandag begint vroeg. De wekker gaat. Ik sta op. Ik blijf niet liggen. Dat heb ik geleerd. Ik ga naar de badkamer. Ik maak mij klaar. Daarna ontbijt ik. Het is simpel. Dat is goed. Dan ga ik naar het werk. Ik werk vandaag in een klein kantoor in Utrecht. Ik heb geen grote baan. Maar ik heb een vaste baan. Dat is belangrijk voor mij.
Ik werk in de klantenservice van een bedrijf, ik beantwoord e-mails, ik telefoneer, ik help mensen met simpele problemen. In het begin had ik veel angst voor dit werk. Niet door de taken, door de taal. Nederlands was moeilijk voor mij. Toen ik naar Nederland kwam, had ik geen baan. Ik wist niet waar ik moest beginnen. Ik schreef veel sollicitaties, heel veel. Vaak kreeg ik geen antwoord. Soms kreeg ik een afwijzing. Dat was frustrerend. Ik voelde me klein. Maar ik gaf niet op. Ik ging ook persoonlijk naar bedrijven. Ik vroeg naar werk. Soms was dat gênant. Maar het hielp. Op een dag kreeg ik een uitnodiging voor een gesprek. Ik was nerveus. Ik bereidde me goed voor. Ik sprak langzaam. Ik maakte fouten. Maar ik was eerlijk. Ik zei dat ik wil leren, dat ik wil werken. Dat was belangrijk. Enkele weken later kreeg ik de baan. In het begin was alles zwaar. Ik begreep niet alles. Ik vroeg veel na. Mijn collega's hielpen mij. Ze waren geduldig. Vandaag is dat anders. Ik ken mijn taken. Ik ken de processen. Maandag is een rustige werkdag. Ik werk stap voor stap. Ik neem de tijd. In de lunchpauze zit ik met collega's samen. We praten over simpele dingen. Over het weekend, over plannen. Ik luister. Ik spreek als ik iets wil zeggen. In de middag werk ik verder. Ik merk dat ik zekerder ben geworden. Niet perfect, maar stabiel. Na het werk ga ik direct naar huis. Maandag is geen sociale dag voor mij. Hij is een voorbereidingsdag. Thuis kook ik iets warms. Ik eet langzaam. Ik denk kort aan mijn weg tot hier. Aan de tijd zonder werk. Aan de onzekerheid. Dan laat ik deze gedachten los. Ik ben dankbaar voor mijn routine. 'S Avonds ga ik vroeg slapen. Maandag heeft zijn plaats in mijn leven. Vroeger had hij dat niet. Nu wel. Ik merk dat meteen. De taken zijn hetzelfde. Het werk is hetzelfde. Maar ik ben zekerder. Als een klant belt, blijf ik rustig. Ik neem de tijd. Ik leg dingen uit met simpele woorden. Als ik een woord mis, omschrijf ik het. Dat werkt vaak beter dan perfecte zinnen. Mijn collega's merken dat. Ze helpen mij minder dan vroeger. Niet omdat ze onvriendelijk zijn, maar omdat ik minder hulp nodig heb. Dat voelt goed. Op dinsdag heb ik vaak langere gesprekken. Niet gepland, ze ontstaan gewoon. Iemand vraagt mij iets, ik antwoord. Dan praten we verder. Over werk, over kleine problemen, over dingen die nu irriteren. Ik vind deze gesprekken fijn, ze zijn normaal. In de pauze zit ik niet stil. Ik ben deel van de groep, ik luister. Ik zeg iets. Soms maar 1 zin. Maar hij past. Na het werk ga ik niet direct naar huis. Dinsdagen zijn ervoor om het hoofd leeg te maken. Ik trek me om. Ik ga joggen of rijd naar het sportcentrum. Tijdens het sporten denk ik niet aan Nederlands. Ik denk niet aan werk. Ik beweeg gewoon. Dat is belangrijk voor mij. Daarna ben ik moe. Maar helder. Thuis eet ik iets simpels. Ik doe niets groots. Ik ruim een beetje op. Ik bereid spullen voor de volgende dag. Op dinsdagavond doe ik niets bijzonders. En precies dat is goed. De dag was vol genoeg. Ik ga naar bed en weet dat de woensdag op mij wacht. De woensdag voelt langzamer dan de andere dagen. Ik werk die dag vanuit huis. Toen ik ermee begon, was ik onzeker. Ik dacht dat het eenzaam zou voelen. Maar dat is niet zo. De woensdag geeft mij rust. Ik hoef niet in de trein. Ik hoef niet te luisteren. Ik ben alleen met mezelf. Dat doet mij goed. Ik begin met werken. De taken zijn dezelfde als op kantoor. E-mails, telefoontjes, kleine problemen. Maar thuis werk ik geconcentreerder. Ik praat minder. Ik hoor mijn eigen stem. Dat is soms vreemd. Ik merk hoe zekerder mijn Nederlands is geworden. Vroeger hield ik niet van mijn eigen zinnen. Vandaag is dat anders. Ik hoor ze en denk er niet meer over na.
Op woensdag merk ik ook waar ik nog traag ben, waar ik moet nadenken, waar ik woorden mis. Ik schrijf die woorden op. Niet veel. Alleen de woorden die steeds terugkomen. Dat is mijn leren in het dagelijks leven. In de pauzes loop ik even naar het raam. Ik kijk op de straat. Mensen lopen voorbij. Iedereen heeft zijn eigen dag. De mijne is rustig. Tussen de middag eet ik alleen. Dat stoort me niet. Ik geniet van de stilte. Vroeger was ik bang voor zulke momenten. Nu niet meer. In de middag werk ik verder. Zonder gesprekken. Zonder lawaai. Ik ben bij mezelf. Als de werkdag eindigt, blijf ik nog even zitten. Ik sta niet meteen op. Ik scheid werk en vrije tijd bewust. Dat heb ik geleerd. Op woensdag ga ik na het werk vaak wandelen. Niet snel. Niet ver. Ik loop door mijn wijk. Ik zie bekende plekken. Dat geeft mij een gevoel van erbij horen. Daarna ga ik naar huis. De avond is rustig. Ik lees. Ik denk. Ik doe niets bijzonders. En precies daarom is de woensdag belangrijk voor mij. Hij brengt balans in mijn week. De donderdag is de actiefste dag van mijn week. Dat merk ik meteen. Op het werk is het druk. Er zijn veel afspraken. Veel gesprekken. In mijn team is donderdag themadag. Elke week heeft een ander thema. Soms dragen we bepaalde kleuren, soms grappige kleding. In het begin vond ik dat ongemakkelijk. Ik wilde niet opvallen. Nu doe ik gewoon mee. Niet perfect, maar eerlijk. Dat is genoeg. De themadag maakt de dag lichter. Hij brengt beweging. Na het werk is de donderdag nog lang niet voorbij. Op donderdagmiddag bel ik bijna altijd met familie. Dat is een vast ritueel. We praten niet lang, maar wel regelmatig. Ik vertel over mijn week, over het werk, over kleine dingen. Zij vertellen over thuis. Deze gesprekken zijn belangrijk voor mij. Ze herinneren mij waar ik vandaan kom. En ze laten zien hoe ver ik gekomen ben. Na het bellen voel ik me rustig. Tegelijk heb ik nog energie. Op donderdag blijf ik zelden alleen. Ik ontmoet vrienden. Of ik ga naar een activiteit. Soms gaan we bowlen. Soms zitten we gewoon samen. De donderdag is geen diepe dag. Hij is licht. Het gaat niet om grote gesprekken. Het gaat om nabijheid. Om lachen. Om het gevoel niet alleen te zijn. Ik ga niet te laat naar huis. Maar later dan op andere dagen. Onderweg naar huis denk ik vaak aan mijn familie. Aan mijn oude leven. En aan mijn huidige leven. Beide horen samen. De donderdag verbindt die twee werelden. Daarom is hij de actiefste dag van mijn werkweek. Voor velen voelt vrijdag als weekend. Voor mij is dat anders. Velen denken dat vrijdag druk en luid wordt. Bij mij wordt het rustig. Vrijdag is een van de meest ontspannen dagen van mijn week. Misschien zelfs de rustigste. Op het werk merk ik dat meteen. Alles gaat langzamer. Niemand heeft haast. Dingen die kunnen wachten. Ik houd van deze sfeer. Ze haalt druk weg. De vrijdag dwingt me tot niets. Na het werk ga ik niet naar huis. Ik heb een vast ritueel. Elke vrijdag ga ik naar de Sterrenwacht. Dat is een speciale plek voor mij. Daar is het stil. Daar is het donker. Ik ga zitten. Ik kijk omhoog. Ik denk niet veel. Ik mediteer. Niet lang, maar wel bewust. Ik adem rustig. Ik laat de week los, het werk, de gesprekken, de geluiden. Alles blijft buiten. In de Sterrenwacht voel ik me klein, maar niet verloren, eerder rustig. De sterren herinneren mij dat niet alles belangrijk is. Dat tijd relatief is. Dat problemen kleiner worden. Na het mediteren ga ik langzaam naar huis. Ik spreek bijna niet. Ik luister naar geen muziek. Ik geniet van de stilte. Op vrijdagavond heb ik niets meer nodig. Geen afspraak, geen afleiding. Ik ben bij mezelf. De vrijdag sluit mijn week. Niet luid, maar zacht. En juist dat maakt hem zo waardevol voor mij. In het weekend is alles anders.
Tegelijk voelt veel vertrouwd. Ik heb je al verteld hoe mijn vrije dag eruit ziet. Het weekend voelt gelijk, maar geeft meer ruimte, meer mogelijkheden. Op zaterdag heb ik geen vaste planning. Ik sta later op. Ik laat de dag komen. Soms blijf ik lang thuis. Soms ga ik naar buiten. Ik doe dingen waar door de week geen tijd voor is. Ik ga boodschappen doen. Ik ruim op. Ik regel kleine dingen. Vaak ontmoet ik vrienden. Niet gepland, spontaan. We lopen door de stad. We zitten in een café. We praten. Soms praten we over niks belangrijks. Dat is fijn. Op zaterdag mag de dag open zijn. Op zondag wordt alles langzamer. Zondag is van mij. Op zondag ga ik vaak naar de weekmarkt. Ik houd van de sfeer daar. Het is rustig maar levendig. Mensen slenteren tussen de kramen. Het ruikt naar brood, naar fruit, naar koffie. Ik koop verse dingen. Groenten. Fruit. Soms bloemen. Ik maak een praatje met verkopers. Korte zinnen. Vriendelijke woorden. Dat is goed Nederlands oefenen. Daarna ga ik wandelen. Ik loop zonder doel. Ik denk na over de week. Over wat was en over wat komt. Op zondag bereid ik me van binnen voor op de nieuwe week. Niet bewust. Het gebeurt gewoon. 'S Avonds blijf ik thuis. Ik lees, ik denk na, ik ga vroeg slapen. Het weekend is geen avontuur, maar het geeft me kracht. Het maakt de cirkel rond. En het laat me zien dat mijn routine nu compleet is. Als ik dit vertel, klinkt mijn leven misschien niet bijzonder. Er zijn geen grote gebeurtenissen. Geen spectaculaire momenten. Maar juist dat is belangrijk. Deze routine draagt mij. Zonder haar zou veel niet werken. Door dit vaste ritme kan ik Nederlands leren. Niet in de les, maar in het echte leven, in gesprekken, in kleine situaties. Door deze routine heb ik vrienden gevonden. Langzaam, zonder druk, gewoon omdat ik er ben. Door deze routine heb ik tijd voor mijn familie, voor telefoontjes, voor nabijheid, ook op afstand. Zonder structuur zou dat wegvallen. De routine geeft ook ruimte voor sport, voor beweging, voor mijn lichaam. Dat houdt me gezond, lichamelijk en in mijn hoofd. Vroeger had ik geen routine. Ik had alleen dagen. Nu heb ik een leven. Het is rustig, het is eenvoudig, maar het is stabiel. En juist deze stabiliteit heeft mij geholpen om in Nederland thuis te komen.